Dit is de raadmachine. Dit is de kar en dit is de achtje. Dit is een raadmachine dat. Met mijn handen al meer en zo. Wie gaat in een drekje en dan moeten ze het de zaal krijgen. Maar het zit daar in impact? Ja. Ik heb er nog niks mooi aan. Nee, hoe zijn het? Nou, dat staat er volgens niet in. Ja, dat hoeft er om. En wat maakt jou nou de hele dag? Van alles. En mijn Willem genomen en dan beestenblom verder aan en de bewurmer en mijn Bij Willemke? Ja, Willem in het Wallingszuchter en die mensen die aan de andere kant in huis. Zo. Dus je woont in hetzelfde huis eigenlijk? Ja, hetzelfde huis. Ja. Zo'n beetje. Ja, het tweelinghuis, dat man. Dus de tweeling woont in het tweelinghuis? Ja, in het tweelinghuis, ja. Ja, kijk eens met hem, ja. Kom je er nou vaker omdat je net er iets naar kennen? Ja, ik kom er nog vaker, ja. Maar eens koffie drinken, medisch. Zo. Nou, zullen we dan een bagage? Ja, zo'n een bagage. Goedemorgen. Een bakje koffie. Ja, maar zitten dan zat hij hier. Nee, Jesse is toch altijd. Mooi. Ja, is dit jouw verste plak? Ja. Ja. Derde. En dan krijg ik voor jou een bakje koffie dus. Dan krijg je een bakje koffie en een stuk koken. Proost. Proost, jongens. En wat is dan jouw plak? Waar zit jou dan altijd in? Oké. Lucht voor de tafel. En waar hebben dan hoe dat hier even komt om koffie? We hebben het ook nog net te vol, want we bleven net te vol. En hoe is het om hier als je in 12 te wijnen in zo'n twaalinghuis? Nou, wel leuk. Nou, vooral Ja. als ik naar ben is het heel is het mooi dat er hier is. Ja. Want jou bent een Wolter Oud-West? Ja, mijn man is vriend hier overleden. 24 februari. Ja. Oké. Dus dan is het wel mooi. Dan was hij dan in zitten. Ja. Ja. En ben jou ook de Oud-West? Nee. Hoe zijn het? Gewoon het vinden. En Sarah hoor je met je machine bij? Ja. Ja, ja. Ja. Het is mooi waar, dan gaan we te stemmen daar wat te fietsen. Dus, ja, want alleenig is alleenig geweest nog eenmaal. Ja.